Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er mogelijk slecht weer op komst is. Dat heeft de Curaçaose regering gisteren gezegd. De mensen worden gewaarschuwd dat vandaag, morgen en eventueel ook vrijdag veel regenval valt op Curaçao. Dus dat er veel regenval is op Curaçao. De overheid vraagt de gemeenschap op zich voor te bereiden op mogelijk slecht weer. En daarvoor hebben de verschillende instanties gisteren overleg gevoerd. Het gaat onder meer om de directie risicobeheersing, de politie, de brandweer, de dienst openbare werken, het ministerie van SOAW. Allemaal zijn ze voorbereid op dat slechte weer. En als u in een gebied woont waarbij uw huis tijdens veel regenval kan overstromen, maak uw huis nu klaar om te voorkomen dat uw huis onder regen komt te staan. Overweeg ook om in de buurt van andere familieleden te blijven en houd er rekening mee dat noodhulpdiensten beperkt zullen zijn tijdens het slechte weer. Dus met andere woorden, bereid u zo goed mogelijk voor op mogelijk slecht weer. Laten we hopen dat het allemaal meevalt, maar het zou ernstig kunnen worden. En daarom doet de overheid een beroep aan iedereen om zich zo goed mogelijk voor te bereiden. Zeker voor wat betreft huizen die al eerder problemen hebben gehad als er veel regen valt op Curaçao. Jet Air vliegt deze week niet, dat heeft het bedrijf bekendgemaakt. Er waren al sinds het weekend problemen en nu heeft het bedrijf ook zelf laten weten dat ze de komende dagen niet kunnen vliegen vanwege problemen met de motor die vervangen moet worden. Jet Air neemt contact op met alle passagiers en probeert oplossingen te vinden, zodat alle passagiers hun bestemming kunnen bereiken. In de afgelopen dagen verschenen er op sociale media berichten van mensen die niet meer van hun bestemming weg konden. Daar wordt contact mee opgenomen, laat Jet Air weten. Einde aan vuilverbranding. Dat heeft de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Silvania, bepaald. Dat er moet worden gestopt met het verbranden van vuil en van houtskool. Het gaat vooral in het gebied rond Dampretu, Kokori en dergelijke. Er is overlast. Bewoners klagen, dus het moet gewoon stoppen, aldus de minister die gisteren daartoe de aanzet heeft laten geven. De brandende, de smeulende het smeulende vuil en houtskool is allemaal gedempt. En nu moet er ook gecontroleerd worden dat mensen niet weer brand in vuil en houtskool gaan steken, aldus de minister. ACU is stabiel. Gisteren hebben we het bericht gehad dat ACU aan de leden afgelopen vrijdag negatieve cijfers heeft gepresenteerd over 2023. Terwijl veel commerciële banken positieve cijfers hebben aangegeven. In ieder geval, die cijfers moeten nog bevestigd worden in de zin dat ze nog officieel gepresenteerd gaan worden. Maar ACU laat weten dat is één ding als een paal boven water staat, is dat de coöperatie stabiel is en geen financiële problemen zijn. De cijfers vallen inderdaad tegen. Opening nieuwe universiteit. Curaçao is een nieuwe universiteit rijker. En het gaat om een universiteit, de Richmond Gabriel University. Klinkt mooi. Het is gevestigd aan de Jan Noorduinweg in het voormalige gebouw van Fondation Materiaal Pascol. Het is een universiteit die leerlingen op het gebied van medisch terrein en onderzoek gaat begeleiden. De komende tijd zal er nog veel meer verder worden ontwikkeld en zal er ook meer bekend worden gemaakt over de precieze programma's. Maar de soft opening vond gisteren plaats en daarbij waren aanwezig de minister van Gezondheid, minister Silvania en de minister van Onderwijs, Sitré van Heidoren. Ongeluk tussen 3 auto's. Gisteren vond er een ongeluk plaats op het kruispunt van de Schupappelweg en de Karawaraweg. 3 auto's. Ja, wie er begonnen is, dat weten we niet. Maar 1 persoon heeft niet voorrang gegeven aan een andere auto. Daarop knalde er nog een 3e auto op. Er moest medische hulp worden verleend aan een van de passagiers. En er is veel schade aan de auto's. Joshua Brenet opgenomen in selectie van Curaçao. Dat is voetbalnieuws, want Joshua Brenet, vorige week werd bekend dat hij voor Curaçao mag uitkomen. Hij heeft namelijk in november 2016 2 keer een wedstrijd voor het Nederlands elftal gespeeld. Dan moet er een bepaalde periode tussen zitten voordat hij voor een ander land mag uitkomen. In dit geval Curaçao. En hij is meteen opgenomen in de definitieve selectie van 23 namen. Brenet werd vorige maand ontslagen bij FC Twente omdat hij in problemen was gekomen met justitie. Omdat hij meerdere keren was opgepakt
wegens met rijden zonder rijbewijs. Hij is dus nu clubloos, maar hij heeft veel ervaring als voetbal. Dus in die zin is hij een belangrijke bijdrage aan het team. Dat speelt op 5 juni thuis tegen Barbados. De eerste kwalificatiewedstrijd voor het WK 2026. En op 8 juni uit tegen Aruba. Dat houden we allemaal voor u in de gaten. We hebben even een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauwero. Dan gaan we het hebben over Sint Maarten, want de politiek op Sint Maarten is flink in beweging. Er is veel gebeurd in de afgelopen 24 uur en ik wil u graag op de hoogte stellen van wat er zich precies heeft afgespeeld. Het begon allemaal gisteren bij een vergadering van het parlement. De 4e poging om 2 parlementariërs te beëdigen, dat is gelukt. Dus het parlement van Sint Maarten had weer 15 mensen. Maar kort erop kwam het bericht dat een van de leden van de partij NOW zijn steun aan de coalitie heeft ingetrokken. Het gaat om Kevin Mengret van de partij NOW. Die zei van ik steun niet meer de coalitie van 4 partijen. En dat betekent dat er geen meerderheid meer is in het kabinet en dat hij zijn steun gaat geven aan een coalitie van National Alliance en UP. Dus op dit moment heeft Sint Maarten 17 dagen na de beëdiging van het kabinet Luc Merselina niet meer de meerderheid in het parlement. Dat kan betekenen dat er dus een nieuwe regering komt. Het ligt aan de gouverneur of die daadwerkelijk ook een formateur gaat aanstellen. Want de nieuwe coalitie, om het maar zo te noemen, National Alliance UP, samen met de steun van Mengret, die hebben al een coalitieakkoord getekend en hebben gisteravond al een persconferentie gegeven. Of dit ook daadwerkelijk plaats gaat vinden, dat zal blijken in de komende dagen. In eerste instantie is op Sint Maarten met een shock gereageerd dat iemand 17 dagen na de beëdiging van de regering al het vertrouwen opheft in de coalitie. Op die manier is het moeilijk om te regeren, zo wordt er gesteld op Sint Maarten. En het is ook saillant om te melden dat de regering eigenlijk nog niet volledig is, omdat bij 2 ministers de screeningsprocedure nog niet is afgerond. Nou, dit leidde ertoe dat de minister-president Luc Merselina een national address heeft gedaan aan Sint Maarten. Hij heeft uitgelegd wat er volgens hem aan de hand is en kijk naar deze verklaring van Luc Merselina. Dear people of St. Martin, as your Prime Minister, it is with a deep sense of responsibility that I address the recent developments concerning the stability of our government. We have been informed that Member of Parliament Mr. Kevin Mengret has decided to withdraw his support from the current coalition. This decision is significant and impacts the trajectory of our governance. Mr. Mengret's withdrawal is in direct contradiction to his previous public commitments, where he vowed to remain steadfast in
our coalition. Such actions not only affect the harmony and effectiveness of our government, but also threatens the progress and reform that we are committed to implement for the betterment of St. Martin. It is really disappointing to witness a shift that appears driven by personal agenda rather than the collective good for our people. Het is duidelijk, de woorden van Merselina die zijn uit zijn frustratie opgekomen. De terugtrekking van de heer Menkret is in directe tegenspraak met zijn eerdere publieke toezeggingen. Het is teleurstellend om getuige te zijn van een verschuiving die eerder gedreven lijkt te worden door persoonlijke agenda's dan door het collectieve welzijn van onze mensen. Op die manier kan er dus niet daadwerkelijk geregeerd worden. Maar Merselina doet een oproep aan de bevolking van Sint Maarten voor jullie voortdurende vertrouwen en steun. Samen zullen we deze uitdagingen overwinnen en blijven bouwen aan een sterker, veerkrachtiger Sint Maarten, aldus Merselina. Hij doet een oproep aan alle leden van het parlement om op persoonlijke meningsverschillen opzij te zetten en samen te werken voor het grotere goed van onze gemeenschap. Dat is dus de National Address van Luc Merselina. En daarna kwam de persconferentie van National Alliance en UP en Menkret, de voormalig, hij is nog lid van de partij NOW, die zich presenteerde als de nieuwe regering. De partij NOW heeft trouwens aan Menkret gevraagd om op te stappen en wil dat hij niet meer lid is van de partij. Als hij daar geen gehoor aan geeft, zullen ze hem weg kunnen sturen. Hoe de situatie zich verder gaat ontwikkelen op Sint Maarten is natuurlijk nog de vraag. Komt daadwerkelijk de regering van National Alliance en UP plus de steun van Menkret er? Die hebben ook dan maar een steun van 8 parlementariërs in het parlement. Dus ook een hele nipte meerderheid die er is. In ieder geval National Alliance en de UP hebben in de afgelopen 4 jaar Sint Maarten geleid, vormen een coalitie en willen daarmee verder gaan. En via deze stap van Menkret lijkt dat ook daadwerkelijk te lukken. Maar nogmaals, de gouverneur moet nu bepalen of er daadwerkelijk gewerkt wordt aan de nieuwe regering of dat er nieuwe verkiezingen zullen worden gehouden, hoewel die kans niet groot lijkt. Tot zover Sint Maarten. We gaan verder met Colombia, want daar heeft zich een heel ernstig incident voorgedaan. Politieagenten gedood toen Colombiaanse rebellen geweer- en bomaanslagen lanceerden. Colombiaanse guerrillavechters hebben gisteren 2 politieagenten en 2 andere mensen gedood bij afzonderlijke geweer- en bomaanslagen. In totaal zijn er 7 doden te betreuren. De minister van Defensie, Ivan Velasquez, wees een aanval in de stad Morales in het departement Cauca toe aan de Central General Staff rebellen. Volgens hem gaat het om rebellen van de FARC. Een deel van de FARC is in onderhandeling gegaan met de overheid voor vrede. Een deel is het daar niet mee eens en die zijn nog in oorlog met de overheid en deze aanval tot gevolg. Het gaat om mensen die het vuur openden en mijnen lieten afgaan bij een politiebureau in Morales. Volgens de regering is het niet meer en niet minder dan een terreurdaad en zal er hard worden opgetreden. Nou, dit was het belangrijkste nieuws. Access Journaal. We zijn er morgen weer. Laten we het hopen dat het meevalt met de regen. Maar wij zien elkaar morgen in ieder geval. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.